Twee Balinese danseresjes, 1 8 en 1 11 jaar oud, dansen het verhaal van prins Lassem en zijn strijd tegen de vogel Garuda. Het is een evenoud verhaal, doortrokken van een evenoude traditie die ieder van de omstanders kent. Iedereen weet altijd welk stuk wordt gedanst, dat heeft hij van kindsbeen af gezien en geleerd van zijn ouders. Een stierbrand, de even indrukwekkende als sierlijke doodkist van een Balinese vorst. De lijktoren, het laatste vervoermiddel van de overledene, brandt en vervalt. Een mensenlichaam wordt door het vuur ontbonden. De traditie wil dat zoveel mogelijk mensen daarvan getuigen zijn. Bali, klein eiland ten oosten van Java. Denpasar, de hoofdstad aan de zuidkust. Ubud, het schildersdorp, een kilometer of 15 van Denpasar. Bali is prachtig. Veel van die pracht is het werk van mensenhanden. De kleine rijstakkers, de sawa's, zijn met handkracht aangelegd en ze worden met handkracht in stand gehouden. De mensen geven van geslacht op geslacht aan elkaar door wat ze hebben aangetroffen. Dijkjes, kanalen, sluizen, huisjes. Het is hard en moeizaam werken. Men doet het voor zichzelf en voor wie later zal komen. De Balinezen geloven dat de levenden door de doden, de voorouders, kunnen worden geholpen. En hulp kunnen ze best gebruiken. Vandaar ook de uiterste zorg waarmee ze omgaan met hun doden. Vandaar de aandacht waarmee een mens omringd wordt als zijn levenslicht is gedoofd. Woensdagnacht 31 januari 1979. Een datum nauwkeurig bepaald door de Brahmaanse priester.
Over de chaos van zwart geblakerde resten wordt eindeloos heilig water gesprenkeld. Wat zwart blijft is houtskool, wat wit blijkt is het stof van menselijk gebeente. De familie verzamelt zo op de crematieplaats de stoffelijke resten van Tjokorda Agung Sukawati, die een half jaar eerder is gestorven, 68 jaar oud. Ridder in de Orde van Oranje Nassau, weldoener, opvoeder, leraar en vorst, drager ook van een hoge Indonesische onderscheiding. Na een maandenlange voorbereiding is de dode nu verbrand. Alle stukjes bot worden verzameld en in sierlijke gevlochten houdertjes geplaatst. De Balinees kan geen lelijke dingen maken. De weer verzamelde botten moeten nu worden fijn gemalen om totaal van de aardbodem te kunnen verdwijnen. Het lichaam is opgebouwd uit de 5 elementen waaruit ook het heelal bestaat. Stof, water, lucht, vuur en ether. Wil de ziel van de mens vrij worden, om weer te kunnen terugkeren op aarde, dan moet eerst het lichaam totaal verdwijnen. Vandaar dat met een gewone stamper de laatste resten in een vijzel tot stof worden gestampt. Dat stof schept men in een bekertje. Dat bekertje met stof plaatst men in een gele jonge kokosnoot die daardoor symbolisch mens wordt. Ook die kokosnoot is weer prachtig versierd. De zoons van de overledene dragen de urn de zee in en stoten hem af. De laatste resten van de mens worden aan het grote geheel teruggegeven. De onsterfelijke ziel kan nu terugkeren om in een ander te reïncarneren, weer vlees te worden. De oudste zoon en de oudste dochter van de dode vertellen wat hun taak zal worden. Yeah, I've got big responsibilities for especially at the moment for the cremation of my father. You know, I respond all the thing, you know, because I've done everything. I have to preparing everything for the 31st of January, and afterwards I have to stay. My father asked me, after my father, I have to stay here in the palace. And also my family asked me to stay here because it's must somebody here in the palace. And also the people in Ubud village. How old are you, may I ask? 23 years old. And besides, he's got quite a lot of responsibilities. He has to continue, well, of course, with the help of the other relatives here in Ubud, of course, for the museum. And father left also a maternity clinic, which he built, you know, also by the help of so many people. And then he left also a secondary school. And also an art school here in Ubud. And 3 hotels. Yes, 3 hotels. All your to responsibility. take care, of course, with the help of his brothers and I myself as an advisor, probably. Maanden eerder zijn de Banjars, de 12 wijken van de dorpsgemeenschap van Ubud, in het paleis van de overledene begonnen met de voorbereiding voor de lijkverbranding. Allereerst is men gaan bouwen aan een van de onmisbare attributen, de grote stier, waarin uiteindelijk het lijk zal worden geplaatst om te verbranden.
Het lijk zal van het paleis naar de verbrandingsplaats worden vervoerd met een lijktoren. Hoe die eruit zal zien, moet een verrassing blijven tot de grote dag zelf. In de familietempel is de hele familie bezig uit stof, bamboe en zilverdraad een nauwkeurige afbeelding van het lichaam van de dode te maken. Die afbeelding is een waarborg dat, mocht er iets fout gaan bij de verbranding van het lijk, het lichaam bij wedergeboorte toch weer compleet tevoorschijn komt. Ook hier draagt men voor de doden weer uiterst sierlijke offertjes aan. Een orkestje speelt oeroude muziek die per traditie alleen bij verbrandingen wordt gehoord. Ubud is een dorp van schilders. Die hebben een bijdrage geleverd aan de versiering van de ceremoniële voorwerpen. Maar ook dozijnen beeldhouwers en houtsnijders uit de omgeving hebben hun winkeltjes verlaten voor wat ze zijn om hun diensten aan te bieden voor het snijwerk aan de lijktoren. Dit is een gajamina, een vis met een olifantskop. Dit wordt de kop van de grote stier. En men bouwt intussen ook al aan het dak van het huis van de slang. Het derde grote attribuut, de Naga Banda. Een varken gaat krijsend de weg van alle vlees naar de keuken. En balen rijst, eieren, kokosnoten, klapperbladen, sambal en kroepel. Want alle beeldsnijders, schilders en timmerlui werken weliswaar voor niks. Maar de familie van de doden is wel verplicht die werkers 2 keer per dag uitgebreid te voeden. Dat zijn zowat 900 maaltijden per dag. Tarik. It's kitchen for the villagers here. We cook all the meals for the village who work for us to help us here for the cremation. I mean, we preparing all the thing here, you know. Then we give it afterward in a few minutes. So for the lunch time, we cook it every day here. So the food is for about 400 people every day. There's twice a day we give food, lunch, and in the evening one we will give another one. You see, there's people who bring the food for the villagers here.
It's my younger brother. It's my second younger brother. He's also architecture, you know, about Balinese building in Bali. I mean, maybe he can explain about the tower which we used to carry the corpse of my father to cemetery. I hope he can explain to you. This tower was made by 47 people, which they are all from Ubud village. And the tower will be with about 22 meters, but this one, the half of the tower, only 11 meters. So we'll put the body as height as 11 meters, and then the roof another 11 meters. The construction was made by bamboo and then some wood, so just Balinese construction. This tower is highest tower in Bali. We call it Gunung Sio, which will be held about 9 masts on it. So we call it Gunung Sio. If there are 7 masts, we call it Gunung Pitu. So and it's become smaller. So now it's the biggest one. It's 9 roof. It is for Kshatriya caste. That's my younger brother, and he also organized all the thing, you know, behind me. He just followed me all what we have to do, and in the case, I'll show you for the decoration of the tower. We put him just outside of the tower, the mask. We have got 9 maskers here. That's we call it Gunung Sio. So there's many different kind of masker here. That's just like lion, elephant, something like that, and then also nowadays masker also. That's the student from art school in Ubud. This is my father has got idea to build the school of art, the art school in Ubud, because it's area of art school in Ubud. De 12 banjars van Ubud, de 12 wijken, helpen de familie bij de voorbereidingen. Dat is een soort plicht. De familie betaalt alleen voor het materiaal en de maaltijden. Maar dat loopt zo in de papieren dat alleen de zeer rijken zich nog zo'n traditionele lijkverbranding kunnen veroorloven. Alles is even sierlijk. Ook het bovenstuk van de lijktoren wordt tot in details versierd met goudpapier en timmerwerk. Het hier nog liggende bovenstuk van de toren heeft 9 dakjes. Een teken dat hier een vorst zal worden verbrand. Iedere nacht verzorgen wayang-spelers voor de werkers en het publiek uitgebreide spelen. Ook alle amusement krijgen de toeschouwers gratis door de familie aangeboden. Swarga gak nikang kelawan rata. Enak rumahku ame swarga. Heel langzaam schuift de dode op, etappe na etappe, naar de crematieplaats. Ingespoten met formaline tegen bederf wordt de dode in zijn tijdelijke lijkkist door de familie uit de voorouderlijke slaapkamer gedragen. Men gaat het lichaam nu verschonen en verplaatsen naar een gebouwtje voor het paleis. Een tijdelijke begraafplaats, de Semangan. Alle familieleden helpen mee, met elkaar verbonden door een honderden meters lange witte doek, de kajang.
Dit is een foto van de overleden Tjokorda Agung Sukawati. Vrouwen bereiden offertjes voor hem en voor 32 andere doden die, omdat hun familie te arm is om zelf de crematie te betalen, samen met de vorst zullen worden verbrand. Er wordt geofferd aan de goden. Dat wil zeggen, de goden krijgen de geest van het voedsel, de mensen het voedsel zelf. This part we use to preparing all the offering for the cremation, especially during the ceremony, just for 1 week ceremony. The wife of the villagers, all the wife of villagers, they make the offering all here, and that's very busy work also for the villagers, though, especially the wives of the villagers. They are very busy to make it. In grote hoeveelheden worden de gewijde offertjes bereid. Schaaltjes voor vruchten, rijst, bloemen, koekjes, snoepgoed, snuisterijen en voor persoonlijke bezittingen van de doden. Tonnen offermateriaal staan klaar voor de grote dag. Niet alleen een stier zal branden, er wordt ook een leeuw gebouwd. Die leeuw zal de as bevatten van de Hollandse schilder Bonnet, een vriend van de dode vorst. Bonnet heeft vele jaren op Bali gewoond en gewerkt. Hij stierf in Holland. Zijn laatste wens was samen met zijn Balinese vriend te worden verast. Well, Rudolph Bonnet, of course, was a very faithful colleague to my father. He, who was the one, the only Western people finally worked with him for the museum, and he had the idea to spend the rest of his life in Bali. But too bad he got sick when he was in the Netherlands until he died. And before he died, he made sort of a testament saying that after he was being cremated, he asked that his ash would be sent to Bali. De overleden vorst heeft veel voor het dorp Ubud gedaan. Overal zijn nu de toebereidselen voor de laatste reis van de vorst zichtbaar. Dit is de toegangsbrug waarlangs het lijk de toren zal worden ingedragen. Derde onmisbaar attribuut voor de verbranding is, zoals gezegd, de Nagabanda, de slang die de lijktoren van het vorstelijk paleis naar de plek van de verbranding zal trekken. Met houten pennen bevestigen de makers de kop op de romp.
Ruim een kilometer van het vorstelijk paleis van de doden ligt de officiële verbrandingsplaats. Ook hier een hoge brug om het lijk uit de lijktoren te kunnen halen. It's a cemetery of Ubud village, you know. The corpse of my father will be burned here. You see, here, that's a bridge to take it out from the tower, the corpse of my father, and then in that part we use it for to burn it's my father, and also the house of the bull there would be, and that one it's used for the priester for the offering. All of this offering will be here also, and actually. And the cow and or the bull will be there. Will be burned there also, and my father also inside of the bull, the special building for the cow. I would like to introduce you to our relatives here. Shall I, from here, start with my youngest brother, Tjokorda Gede Raka Sukawati, and my husband, Tjokorda Ngurah Swastika, and my first brother, Tjokorda Gede Putra Sukawati, Tjokorda Gede Oka Sukawati, and here's a cousin, Tjokorda Gede Oka Sudarsana, also cousin, Tjokorda Gede Raka, my eldest stepmother, and my outstanding cousin who does all the work here for the preparation of the ceremony. Yeah. And this is another relative, and this is also a cousin, Tjokorda Raka Malia, and this is my second stepmother. My third, I mean. Yeah. This is another cousin, Tjokorda Gede Oka, and here is an outstanding cousin, Tjokorda Raka Sukawati, Tjokorda Gede Raka, yes. And Tjokorda Gede Raka, also another Tjokorda Gede Raka, and another Tjokorda Gede Raka. And here is an uncle. He's the brother of my stepmother, and this is my own mother, Anak Agung Mandi Agung. All right? Thank you. Iedere dag gaan de familieleden nu naar de heilige bron om daar het water te halen waarmee ze alle voorwerpen die bij de crematie worden gebruikt steeds weer opnieuw reinigen. Een optocht met banieren, lansdragers en muzici. De familie trekt uit om het wijwater te halen en te offeren. De priester heeft een improviserende, maar wel stevige greep op de organisatie van alle plechtigheden. Na de offers keren de familieleden terug met de bakjes wijwater. De kleinkinderen van de vorst worden meegedragen. Kleinkinderen worden in hoge ere gehouden. Zonder nageslacht immers kan de traditie van de doden niet worden voortgezet.
Intussen wordt stevig doorgewerkt aan de versiering van de dierkoppen. Er is geen voorgeschreven omvang, grootte of kleur voor de versiering. Iedere kunstenaar mag vrij zijn gang gaan en de kleuren kiezen die hij wil. De stier krijgt zijn zwarte kleur. Dat is niet door de traditie voorgeschreven, het is zomaar een afspraak. En de slang, het trekdier voor de lijktoren, is hier bijna klaar. Die slang, gemaakt door mensenhanden uit stro, hout en textiel, heeft nog geen ziel, zodat hij de toren niet kan trekken. Die ziel zal hij pas de volgende middag krijgen van de priester. In de nacht wordt de slang vervoerd naar de plaats van het ritueel, een familietempel in een dorp een eind verderop. Ampun. Langsung ampun, mari. Alon dorong ini. Pelan di atas. Terampau. Angin Jalan biasa. Tangan. Biasa ya. Ampun. Di belakang. De priester geeft de slang leven, een ziel. De lijktoren kan nu door de slang worden getrokken. Tevreden zitten honderden familieleden en buurtgenoten eromheen. Opnieuw in de nacht gaat de slang naar het paleis van de doden terug, waar de lijkprocessie zal beginnen. Die terugtocht wordt opgeluisterd met muziek en dans. Dat de lijkverbranding en alles wat ermee samenhangt niet is gebonden aan vaste regels, blijkt bij de paleispoort. Nu de slang één geheel is en op ware grootte, kan hij niet meer door de paleispoort. Er zit dus niets anders op dan van het zware draagstel flinke stukken af te zagen. En dan lukt het wel.
Het lichaam van de dode dat eerst in het paleis had gelegen en daarna ervoor in de Sumangen wordt verkist. Het lichaam is al een keer gewassen en verschoond als ware het nog in leven. De mens sterft pas bij zijn crematie. Het lichaam wordt nu in de kist gelegd waarin het van het paleis naar de verbrandingsplaats zal worden gedragen. Ook over de nieuwe kist spreidt men het symbolisch lichaam uit. En weer zijn er offers en weer staat de foto van de overledene erbij als een tweede symbolisch lichaam. Op de plaats van de verbranding wordt alles nu schoon, geharkt en geschoffeld. Het grote bouwsel waar morgen de stier met het lijk en de slang zullen worden verbrand. Dit is de afhaalbrug. De lijktoren in het paleis is gereed, maar nog steeds onzichtbaar. Today, we want everything is finished and must be, what is that? Clean everything, you know, because it's the last day, you know. To clean everything must be settled today. Het is de vooravond van de grote dag. Gasten uit alle delen van de wereld beginnen binnen te stromen. Bij de verbrandingsplaats komen nu tribunes met gereserveerde plaatsen. En het orkestje vermaakt nog 1 keer de gasten en de werklieden. Belangrijke familieleden, zoals een broer van de dode en zijn vrouw, komen aan. Ze zijn al lang tevoren gewaarschuwd, omdat de priester kort na het overlijden geen gunstige dag voor de verbranding had gezien. Artinya sepenapi mawinan raine sana benyang punika becik. Mungkin Ini makin dicanisen harap mriki ritual. mawinan puniki maka dasar dawa hasil. Ini kekaryaan puniki nomor 1 pun sasih. Sasih niku tapi bulan niku tuh nggih. Bulan ini sasih kepitu tulah bali. Lantur Raina punika indik pertemuan raina punika ibu de manis punika yen ke bawah pertemuan sasi kali punika ida suara ring sabtuara dados uripipun roras wanda reh ring kuatkanipun suku. Semalih ane kaping 3 puniki pawinan inggih Tapi pemargin di Sang Yang Surya
dados ke bos sampun memargi ngalerang dados ke bos ngutar ya. Puniki pemargi surihan. Irike dikali irike wenten patut pemargi inggih ada tiwa puniki kadi Pelebon puniki wenten pemargi. Semalih inggih memuputipun mawinan inggih megeseng punika. Kita balik pendakian. In de nacht komt de familie bijeen voor een louteringsceremonie, bedoeld om de rekening van de zonden van de overledene te vereffenen. Ze bereiden nu ook de heilige pap, die de ziel van de dode op zijn weg naar de hemel moet sterken. Omdat een mens ook een dierlijke ziel heeft, verbrandt de familie die ook, symbolisch. Daarna pas kan het lichaam worden verbrand om de onvergankelijke ziel vrij te maken. Voor de kinderen worden die nachtelijke plechtigheden wat te veel van het goede. Ze vallen in slaap. Terwijl de hele nacht door de heilige gong weer klinkt, gaat de familie nog een laatste keer de crematieplaats inspecteren. De grote dag, de dag van de crematie, begint met het wegbreken van de stellingen rond de lijktoren. Al die tijd hebben ze inkijk onmogelijk gemaakt. Nu gaat de familie uitpakken, laat ze zien wat voor prachtigs er in haar opdracht is gebouwd. Het draagstel voor de zwarte stier, de lijkkist in diergedaante waarin de dode zal worden verast. En dit is de leeuw,
De lijkkist voor de as van de gestorven Nederlandse schilder Bonnet. De doorgang wordt vrijgemaakt voor de immense lijktoren. De telefoon moet maar even worden uitgeschakeld. Het huis van de slang wordt verplaatst. De bovenste 9 daken van de lijktoren zijn op de grond in elkaar gezet en moeten dus nu met het onderstel worden geassembleerd. 500 man dragen het onderstel van de toren, gebouwd in schildpadvorm. Het platform weegt tonnen. De apartgemaakte verdiepingen passen op elkaar. De hoogte is nu ruim 20 meter. Dat is een flatgebouw van 7 verdiepingen. Aankomst van de gouverneur van Bali. Dari saudara-saudara, kan tu ya? Putra, ini adiknya, ini Tahun. Kau mungkin kira ha. Mohon doa restunya, Bapak. De gastvrijheid eist dat de gasten worden getrakteerd op muziek en een maaltijd in het paleis. Er zijn 2000 stoelen voor gehuurd in Surabaya. Een nicht van de Nederlandse schilder Bonnet draagt diens foto mee. Een symbolische aanwezigheid van het lichaam van de overleden Nederlander, die samen met zijn Balische vriend wordt gecremeerd. Alles is nu klaar voor de laatste tocht. De slang komt tevoorschijn om de lijktoren naar de plaats van de crematie te trekken. Het eigenlijke werk wordt gedaan door 3 ploegen dragers. Iedere ploeg is 600 man sterk. Ze hebben in een tempel gebeden om kracht. Een verstandige maatregel. Want wie onder de toren helpt sjouwen en dan valt, loopt de kans reddeloos te worden vertrapt.
De enorme staart van de slang, die aan de toren gebonden wordt om aan te geven dat alle menselijk leven wordt beïnvloed door natuurlijke behoeften. Niet alleen de slang trekt de lijktoren naar de crematieplaats. Dat doet ook de familie, zij het symbolisch, door deze kajang, het honderden meters lange witte lijkkleed. Met het lijk zal ook een gedeelte van de kleding van de overledene worden verbrand. Twee van de drie zoons zullen, op de kist van hun vader gezeten, hem naar de crematieplaats vergezellen. De jongste zoon staat op het platform en geeft de richting aan. Deze immense toren dient dus alleen voor het vervoer van het lijk. De lijkkist is nu op de toren. De zoons zitten op en naast de kist. De slang is in positie. De laatste tocht van Tjokorda Agung Sukawati kan beginnen. Tot in Australië toe is geadverteerd over deze grootste crematie. Men kon daar een trip van 5 dagen Bali kopen, inclusief 1 dag crematie. Vandaar dat op deze dag in Ubud, een dorpje van 3000 inwoners, nu 100.000 mensen zijn verzameld. De draagploegen wisselen elkaar af en worden door de meelevende omstanders nat gehouden in de zinderende hitte. Als eerste arriveert op de plaats van de crematie de leeuw, de lijkkist voor de schilder Bonnet. Dan de stier voor de vorst.
dan de toren. Zo nu en dan dreigen telefoonpalen de doorgang van de lijktoren onmogelijk te maken. In de hitte, het stof en het geschreeuw moet de toren toch precies worden gemanoeuvreerd voor de afhaalbrug. Overmand door vermoeidheid, emotie, hitte, angst in de zwiepende toren, misschien ook een beetje door plankenkoorts vanwege de tienduizenden toeschouwers, moet een van de zoons worden weggedragen. Het lijk wordt nu uit de draagtoren gehaald. Het lijk wordt uit de tijdelijke witte transportkist getild en geplaatst in de zwarte stier, de eigenlijke kist voor de crematie. De priester reinigt het lichaam voor de laatste keer op aarde. En dan opeens het hoogtepunt van de plechtigheid. De toren gaat op in vlammen.
Geheel volgens plan gaat de brand in de slang en de stier. De slang zal de ziel van de dode naar de hemel dragen. De familie kijkt van dichtbij toe onder een speciaal afdak. Langzaam verteert Tjokorda Agung Sukawati door het vuur. Nu pas zal hij, volgens het hindoegeloof, zijn bestemming bereiken. Nu pas wordt de ziel van de dode verlost van alle aardse bindingen.